Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat bij de viering van de Dag van de Vlag gisteren premier Pisas de voetbalselectie heeft bedankt. Gisteren vierde Curaçao de dag van het volkslied en de vlag, Dia di Himno y Bandera. Daarop richtte premier Pisas zich onder meer tot de sporters van de nationale voetbalselectie. Ik geloof dat wij allemaal dit jaar zo'n moment hebben meegemaakt. Ik weet niet waar u was, in het stadion, thuis, op het werk of ver weg in het buitenland. Maar één ding is zeker, we hebben allemaal hetzelfde beeld gezien. Onze vlag werd voor het eerst in de geschiedenis groots gehezen op de grootste podium van de voetbalwereld. En dat was natuurlijk op de Dia di Bandera, Dag van de Vlag, iets om bij stil te staan. En Pisas heeft de spelers die daarbij aanwezig waren laten weten dat zij iets heel bijzonders voor de natie hebben gedaan. Jullie hebben meer gedaan dan alleen voetbal spelen. Jullie hebben ervoor gezorgd dat het hart van een heel volk in één ritme klopte. Jullie hebben ons laten huilen, vieren, hopen en nog belangrijker geloven. Geloof in ons volkslied en onze vlag. Geloof in ons volk, geloof in Curaçao. Hartelijk dank aan ons nationaal elftal. Mooie woorden. Geen gedwongen ontslagen bij Cru. Er is veel onrust bij Cru en dat komt omdat er een reorganisatieproces gaande is. De Extra heeft contact gehad met Angelo Meijer van vakbond PWFC. En hij heeft inderdaad bevestigd dat er momenteel vanuit Toebase wordt gewerkt aan een reorganisatietraject binnen Cru. Maar dat betekent niet dat de mensen hun baan zullen verliezen. Er zullen wel, dus aan de andere kant zullen er nieuwe functies komen bij de reorganisatie. En niemand zal zijn baan verliezen, maar bij de mensen die met pensioen gaan, zal wel gesprekken worden gevoerd wanneer ze dat gaan doen. En daarmee probeert Meijer de onrust een beetje te beteugelen, want veel mensen zijn bang dat ze binnenkort op straat komen te staan. Curaçao-huis is geen sociale zaken. Dat heeft de nieuwe gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland, Sidney Bicho Justiana, gezegd. Hij is deze week beëdigd en hij is klaar voor zijn nieuwe functie. En hij heeft laten weten dat hij al gesproken heeft met de leiders van de parlementaire fracties en dat hij een beleid zal gaan voorstaan dat rust op de volgende pijlers: onderwijs en educatie, sociale en arbeid en economische ontwikkeling. Ook zal hij aandacht besteden aan gezondheid en klimaat. Hij zegt dat de Curaçaose gemeenschap in Nederland geen wonderen van hem mag verwachten, maar hij zal zijn werk zo goed mogelijk doen. En één ding liet hij weten, vlak na de beëdiging afgelopen woensdag: het Huis van Curaçao is geen sociale zaken. Mensen kunnen naar het Huis van Curaçao komen om hun weg te vinden, maar niet om bijvoorbeeld geld te lenen. Dat gebeurt gewoon niet. En hij wil snel aan de slag als nieuwe gevolmachtigde minister. Opnieuw controle, groente- en fruitbootjes. Dat vond donderdagmiddag plaats. Hebben medewerkers van de kustwacht en de douane een controle uitgevoerd op de overgebleven fruitboten. Begin deze week zijn er verschillende weggestuurd en zijn er ook sancties uitgedeeld aan boten die keer op keer met spullen uit Venezuela kwamen die hier niet verkocht mogen worden. Onder meer kaas en andere producten die niet in de regel staan. Het moet gaan om groente en fruit. En nu is er weer een controle gehouden en daaruit bleek dat alles in orde was. En dat dus alle boten die er nu liggen zich helemaal aan de regels houden. Veel goederen verzameld voor Venezuela. Er is veel initiatief gekomen vanuit de Curaçaose gemeenschap. Bij Zambiel kunnen goederen worden gedoneerd. En er zijn op donderdag 2 juli gisteren de verschillende pallets bij elkaar gemaakt. En die zijn naar Venezuela verstuurd. De Curaçaose overheid coördineert de acties. En het is een uitgangspunt dat er wordt gekeken aan de behoeften van Venezuela. Wat Venezuela zelf aangeeft en om welke hulp het land vraagt. En vanuit Curaçao, vanuit het Directoraat Risicobeheersing en Rampenbestrijding, onder leiding van Leslie Ver, wordt het hele logistieke proces georganiseerd. En dat gebeurt in samenwerking met onder meer Koninklijke Marine, Defensie van het Koninkrijk en de Amerikaanse Defensie, om de goederen zo snel mogelijk over te dragen aan de mensen die het meest nodig hebben in Venezuela. Later in de uitzending meer over de situatie in Venezuela.
Op Bonaire is 7 dagen uitgetrokken voor behandeling van de zaak Kleitchenou. Dat is de moord op een 15-jarige Bonaireaanse jongen. Een jaar geleden werd hij voor de deur van een discotheek doodgeschoten en nu is alles klaar voor de behandeling. Er zijn 10 verdachten en de zittingsdagen zijn gereserveerd van 24 augustus tot en met 1 september. Het is een hele ingewikkelde zaak in de zin dat er allemaal verschillende verklaringen zijn afgelegd. En ook is het een hele emotionele zaak, want de moord op de 15-jarige jongen tijdens een uitgaansavond heeft er hard ingehakt in Bonaire. Het heeft veel emoties losgemaakt, ook over de vraag van wapens onder jongeren en dergelijke. En de rechtbank wil uitgebreid de tijd nemen om de zaak goed door te lichten. En dat gebeurt dus vanaf 24 augustus. Het oude Ceos wordt een levendig stadsdistrict. Dat heeft de nieuwe koper van het Ceos, Otrabanda Village, laten weten. Ze hebben ook een mooie video laten maken waarin staat wat de plannen zijn van het oude Ceos. En men wil de herontwikkeling van een van de meest markante locaties van Curaçao. Een levendig stedelijk gebied door middel van een mix van woningen, horeca, bedrijven, dienstverlening, medische voorziening, maatschappelijke functies en kwalitatieve openbare ruimte. Er moet bijvoorbeeld onder meer worden gekeken of er een supermarkt kan komen en of er voldoende parkeergelegenheid is voor alle plannen die men allemaal heeft. Eén ding is zeker, de kapel die blijft bestaan, maar voor de rest wordt het flink aangepakt om daar een mooie, levendig stadscentrum van te maken. Goed plan en we houden het in de gaten. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We hadden het er net al over, de dag van de vlag, Dia di Himno y Bandera op het Brionplein. Het was een mooi feest. Het was een feest van de democratie, een feest van de vlag, maar vooral een feest van Curaçao. En die begon al 's ochtends vroeg. En het was een dag waarbij verschillende dingen werden uitgevoerd, onder meer het hijsen van de vlag, een plechtige vergadering van de Staten, toespraak van de minister-president, dank aan de voetbalselectie. Er worden ook de kruisen van verdiensten uitgereikt. Er waren culturele optredens, zowel in de ochtend. We hebben daarbij exceptionaal aandacht ook voor gehad van het project Mi Talento, Mi País. Waarbij jongeren hebben opgetreden voor alle hoogwaardigheidsbekleders. En het was wat dat betreft een mooie dag op het Brionplein. Die begon zoals gezegd al vroeg. En er was ook een afsluiting wat later op de dag, waarbij Axel en Friends werden optraden. En de koning Willem-Alexander en koningin Maxima hebben ook een boodschap gegeven aan Curaçao. Zij stelden vandaag, dus dat was Dia di Bandera 2 juli, vandaag precies 75 jaar geleden kwam de eerste eilandsraad van Curaçao op 2 juli bijeen. Op Dia di Himno y Bandera, uw nationale feestdag, viert u uw wervelende cultuur, uw positieve energie en uw gelovende toekomst. Wat geweldig om een zelfbewust land als Curaçao binnen ons koninkrijk te hebben. Wij voelen ons nauw met u verbonden en wensen alle Curaçaoënaars een prachtige feestdag toe. Nou, mooie woorden van het Koningshuis. En het feest werd niet alleen gevierd op het Brionplein trouwens, maar ook bij de P.L. Jansenstraat zien we foto's van buurtbewoners die er een gezellige Dia di Bandera bedoeling van hebben gemaakt. En ook bij Rustenburg waren allemaal standjes, activiteiten, kwamen mensen bij elkaar om deze feestdag niet thuis te vieren, maar gezamenlijk, wat natuurlijk ook het idee is van Dia di Himno y Bandera. Dan gaan we nu naar internationaal nieuws, want in Venezuela zijn al meer dan 2600 doden geteld. Dat heeft president Delcy Rodriguez laten weten. Tegelijkertijd heeft ze gezegd dat niemand in massagraven zal terechtkomen. Ze gaf een persconferentie waarin ze aangaf dat de zoektocht naar overlevenden nog gaande is.
En de Venezolaanse autoriteiten willen niet de term vermist gebruiken. Maar volgens de Verenigde Naties zijn er 50.000 mensen waarnaar nog wordt gezocht. Dus we weten niet hoeveel daarvan daadwerkelijk ook overleden zijn. De president van Venezuela verdedigde zich in de persconferentie tegen de kritiek dat de overheid te traag heeft gereageerd op de aardbevingen. En ze noemde het een natuurramp van een omvang die we ons nooit hadden kunnen voorstellen. Ook al wisten we dat een seismische gebeurtenis in ons land tot de mogelijkheden behoorde. Ze heeft verder de wereldvermaarde muzikant Bad Bunny bedankt voor het sturen van heel veel humanitaire hulp aan het land. En het Rode Kruis daarnaast heeft laten weten dat ze zich zorgen maken over de situatie in het getroffen gebied. Duizenden mensen die hun huizen zijn kwijtgeraakt leven op straat. En daar zijn ze ook niet veilig, want er bestaat een groot risico dat er ziekten uitbreken. Daar wordt natuurlijk naar gekeken, vooral het belang van veilig drinkwater, toiletten en producten die je nodig hebt om hygiënisch te leven, zoals zeep, zijn hartstikke belangrijk. We houden het voor u in de gaten, deze vervelende, deze trieste, deze erge situatie in Venezuela. En we blijven dat voor u doen. We zijn er maandag weer en ik hoop u ook. Fijn weekend, het allerbeste, tot ziens, dag.